Ik heb er een half jaar moeten verzwiegen inderdaad, maar het is nu de wijde wereld in en ik hoef niet meer te zwiegen, dat is fijn. Dat betekent dat het Prinsenpak eindelijk kan wisselen van de standaard naar het lijf van de CDA-gedeputeerde. Ja, dit is toch een druimende uitkomst voor dich? Dit is absoluut een ruimte hoe het komt, ja. Dat is denk ik voor elke vastelavondsvier. Dat is het chicste wat hier kan gebeuren. Ja, ik keek natuurlijk heel erg goed nog gisteren naar de uitreuping, maar de komende tijd, ja, er komt zwaar veel mooie dingen op te gaven. Natuurlijk de optocht, maar er komt nog een inloopdagje bij mij toe, waar dan ja, eigenlijk iedereen binnen kan lopen. Ja, er komen zwaar veel schone evenementen. Ik kijk eigenlijk naar alles uit. De Polonaise Doelenzaal, links of rechts, dat is egal. Het is qua agenda is wel te combineren. Ik bof dat eigenlijk al mijn activiteiten vinden vooral in het weekend plaats. Dus in de provincie dat gaat gewoon door. Natuurlijk voor de vastelavond, die week vlak van tevoren hebben ze natuurlijk ook wel wat activiteiten door de week. Ook het knoevelement natuurlijk bij de provincie. Maar dat valt gelukkig goed te combineren, anders heb je nog niet gedaan. We hebben het erover gehad of er dat aandurfde. Want dat is natuurlijk een overweging, doen we het wel, doen we het niet. Maar nogmaals, we hebben Michael gekozen. Niet omdat er gedeputeerd is, absoluut niet. Omdat het Michael is. Zo dan niet de komende tijd twee patje op, of beter gezegd een steek van de vastelavond en een patje van de politiek. Ja, daar hebben ze natuurlijk een dubbele rol in die zin. Maar de komende tijd dit weekend heb ik daar steek op. En door de week ben ik ook natuurlijk gewoon gedeputeerd. En dat is natuurlijk altijd gedeputeerd. Ja, dat is altijd een functie. Het de gouverneur Emiel Roemel al gaat laten horen. Hij is vanmorgen vroeg is er al op de linie gekomen in ieder geval om te feliciteren. Hij keek ook wel goed nog gisteren al. En hoeft hij ook gelukkig niet meer te zwiegen. Kent hij zich de mond niet meer voorbij kallen. Ik heb hem gesproken, dat was hartstikke leuk vanmorgen. Geeft hem natuurlijk nu wel een beetje naar de kroon steken. Ja, dat zou ik niet durven doen natuurlijk. Er is uiteindelijk maar één baas in het gouvernement. Alle flauwekul, maar dat komt goed.